Sportclub Cambuur spelen juster in Jelsum traditioneel de eerste oefenwedstrijd van het nieuwe seizoen. Meer dan 2000 toeschouwers zegen de nieuwe selectie van Henk de Jong in actie in DTD. In het publiek de nieuwste onweest, Walmir Berisha, spits van het Zweedse elftal onder de Njontje. Hij wordt zien als een groot talent. Ja, ik kwam net de bot ophemelen, want dat is al een protte gebeurd. En waardoor hij dus net slag is bij AS Roma en Panathinaikos. En het is gewoon een spits uit Zweden die in het Zweedse jeugdhelftal een hele protte goals maakt. Een van de grootste talenten van Zweden is. En die komt bij Cambuur voetbal in. En ik hou de druk ietsje leger voor de jongen. Hak ik met hem uitpraten, wilde ik graag. En we gingen gewoon lekker met hem aan de gang. His plans is to make me a good, better player, of course, and that's what I want as well. I'm 19 years old, so I think we will connect good. And you're a typical striker? That's what they say. Cambuur kan haast net door de morgen van DTD hinnekomen. In de eerste helft wordt maar 1 keer scoord, terug Virgil Narsing. In de tweede helft wordt het vlot 2-0 terug een doelpunt van Sander van der Streek. Maar nije onweest Jack Bourne raakt bij die goal blesseerd en moet voortaan dadelijk het veld verlaten. Hij werd geblokt van achteren in een loopduel, werd trots in een poortdubbel knapt. Dus hij is nog in het ziekenhuis en even wat hij wat aan de hand heeft. Maar zijn poort weer behoorlijk dik. Dus dat vind ik het meest verschrikkelijk vervelend van de hele jongen. De eindstand wordt 2-1 terug een penalty van DTD. Een stroef begin dus. De trainer is dikwijls blij met de nieuwe spits, maar de selectie moet nog zo trainen. Jood speelt het Cambuurtje in Drachter Boys en mogelijk komt Walmir Berisha dan voor het eerst in actie.